Alle producten die wij maken, kopen en gebruiken worden vervaardigd uit grondstoffen. Ze arriveren uit alle werelddelen en de meeste grondstoffen die we nu gebruiken zijn fossiel. Dat moet anders. We willen naar een duurzame situatie en daarvoor hebben we andere grondstoffen nodig die hernieuwbaar zijn, die de natuur ons jaar op jaar kan brengen. De grote transitie naar een duurzame samenleving gaat dus niet alleen over duurzame energie, maar ook over duurzame grondstoffen. Veel CO2-uitstoot in de wereld wordt veroorzaakt door de industrie. Onze maakindustrie moet dus over naar plantaardige grondstoffen, oftewel biomassa. Alleen dat is op de lange termijn houdbaar. Om de grondstoffentransitie aan te jagen heeft de Industrietafel Noord-Nederland een plan gemaakt om stap voor stap en zo snel mogelijk over te gaan naar een bloeiende bio-economie in Nederland. In Noord-Nederland hebben we al meer dan 100 jaar ervaring met het gebruik van zogenaamde bio-based grondstoffen. Zoals de productie en verwerking van strokarton, zetmeelaardappelen en suikerbieten. Samen met de havens en de chemie- en energiebedrijven heeft Noord-Nederland een uniek systeem van bedrijven, installaties, infrastructuur en grondstoffen. Dit maakt Noord-Nederland een uitgelezen plek voor een bio-based en circulaire economie. En het belangrijkste ingrediënt daarvoor is koolstof. Het is de basis van de maakindustrie en we halen dat nu nog uit kolen, aardgas en aardolie. Maar we kunnen koolstof ook uit plantaardig materiaal, oftewel biomassa, halen. Dat is veel duurzamer dan de koolstof uit de grond te halen, waar het in vele duizenden jaren door geologische processen fossiel is geworden. Biogrondstoffen halen de koolstof op dit moment uit de lucht. Dat is de C uit CO2. En de zuurstof, de twee O's, geven ze weer terug. Deze bladeren, hier zie je bijvoorbeeld blad van suikerbieten en aardappelen, bevatten dus de koolstof die wij nodig hebben. We verruilen fossiele grondstoffen voor biomassa en we halen bestaande koolstof weer terug uit gerecyclede producten. Dat scheelt een stuk in de benodigde biomassa. Het verwerken van biomassa doen we met zoveel mogelijk rendement, volgens een waardepiramide. Als je kijkt naar plantaardig materiaal, dan is een klein deel daarvan geschikt voor farma en gezondheid. Het staat bij ons bovenaan in waarde. Een iets groter deel is geschikt als voeding. Een graanstengel bevat 20% graan en 80% is niet eetbaar. Dat gaat een trapje naar beneden en kan worden gebruikt door de industrie. Wat daarvan onverwerkbaar is, kan nog gebruikt worden voor energie. Biomassa geeft de maakindustrie dus belangrijke bouwstenen voor chemie en elementen zoals suikers en eiwitten. Maar daarmee hebben we nog niet alle fossiele grondstoffen vervangen. Want olie en aardgas bevatten veel van de broodnodige H, oftewel waterstofdeeltjes. Dus als wij duurzaam gemaakte waterstof toevoegen, dan hebben we alle aardolie en aardgas vervangen door biomassa. Het recept voor de grondstoffentransitie is nu duidelijk. Recycling samen met biomassa in combinatie met waterstof zorgt voor een fossielvrije industrie. Als tenslotte de energie die we gebruiken duurzaam is opgewekt, dan hebben we een volledige CO2-neutrale productieketen gerealiseerd. Van die duurzame energie hebben we heel veel nodig voor de industrie. De afgelopen jaren is al vol ingezet op de ontwikkeling van wind- en zonne-energie, maar er zijn nog grote stappen te maken. Omdat de zon niet altijd schijnt en de wind niet altijd waait, is een derde component nodig. Een soort regelbare energiebron. En biomassa is zo'n natuurlijke, regelbare energiebron. Want laagwaardige biomassa, dat wat overblijft, kan je makkelijk opslaan om duurzame energie van te maken wanneer dat nodig is. Biomassa wordt net zoals andere bouwstoffen van de maakindustrie vervoerd van aanbodgebied naar vraaggebied. In het noorden bevindt zich zo'n derde deel van alle landbouwgrond in Nederland. En daarom is hier van nature veel biomassa voorhanden en dus ook biomassa-residu, afval. Dit vormt een rijke bron voor de grondstoffentransitie. Kijken we op wereldschaal, dan is de realiteit dat biomassa-residu op veel plekken nog wordt verbrand, met alle uitstoot van dien.
De innovatie is om dit nuttig in te zetten en het bijvoorbeeld ter plekke te comprimeren door middel van torrefactie. Hierdoor ontstaat een compacte en krachtige briket met 30 keer de dichtheid van het laagwaardige afval. Dit is nu makkelijk te transporteren en een rijke grondstof voor de industrie. De Eemshaven en de haven van Delfzijl zijn daarvoor geschikte ontvangsthavens, of bioports, zodat de biomassa uit deze regio kan worden aangevuld met behulp van grote, efficiënte schepen. Voor een duurzame wereld is het gebruik van biomassa onmisbaar. Het grondstoffentransitieplan van de Industrietafel Noord-Nederland demonstreert hoe de bio-economie in het noorden vorm krijgt. We weten dat het moet, we weten nu ook hoe het kan.